Le secteur de la chimie et des sciences de la vie devra engager 4500 personnes dans les 10 prochaines années en Wallonie, rien que pour remplacer les départs à la retraite de ces travailleurs plus âgés. C'est la raison pour laquelle le secteur a un important besoin en personnel hautement qualifié, principalement des profils scientifiques et techniques. Ces profils scientifiques et techniques sont très importants pour nos entreprises. C'est pourquoi les entreprises déploient de nombreuses stratégies pour se faire connaître et trouver le bon candidat, comme participer à des salons emploi. Ce n'est pas seulement des emplois de chimistes, mais aussi d'ingénieurs et dans le secteur pharmaceutique, de pharmaciens ou de médecins. La plupart des étudiants qui ont un diplôme scientifique ou technique trouvent facilement un job. Malheureusement, trop peu d'étudiants optent encore pour les études dites STEM, sciences, techniques, engineering et mathématiques. Afin d'encourager les étudiants à entreprendre les études scientifiques et techniques, le secteur déploie de nombreuses initiatives. Elle a mis en place notamment une cellule de sensibilisation des sciences, Science Adventure, qui organise entre autres plus de 150 conférences dans l'enseignement secondaire sur les implications de la chimie et de la pharmacie dans la vie quotidienne. Une autre initiative qu'Essentia a prise est la mise en place en 2011 de la formation en alternance en génie analytique dans l'enseignement supérieur. Les étudiants qui possèdent un bachelier en sciences ou en technique peuvent continuer leur formation par un master en alternance à 50% dans l'entreprise, 50% en haute école. Jusqu'à présent, il y a 50 étudiants qui ont participé au master en génie analytique. 15 ont terminé et ont tous quasiment trouvé un emploi. Pendant les journées portes ouvertes du 9 et 10 mai, vous pourrez visiter les entreprises de la chimie et des sciences de la vie et découvrir les différents métiers du secteur. Il n'est pas toujours facile de faire des choix professionnels. Le Talent Fit Center de Janssen Pharmaceutica accompagne les collaborateurs dans la recherche, le développement et l'engagement de leurs talents, notamment via le coaching de carrière. Mensen die het Talent Fit Center doorlopen, gaan eigenlijk door 2 fasen. In de eerste fase worden ze door een externe coach geholpen in een soort zelfreflectie, het opbouwen van zelfkennis. Wie ben ik? Wat kan ik eigenlijk niet zo goed? En waar wil ik naartoe? Wat wil ik echt met mijn loopbaan doen? In een tweede fase worden ze geholpen door de interne coach en die gaat hun helpen om actie te ondernemen op de zelfkennis die ze hebben opgebouwd. Katia a elle aussi réorienté sa carrière chez Janssen Pharmaceutica avec l'aide d'un coach. Toen ik startte met het loopbaancoachingstraject bij Talent Fit Center was ik niet bewust op zoek naar een verticale doorgroeimogelijkheid. Maar tijdens de gesprekken met de externe coach bleek wel dat het eigenlijk een mogelijkheid zou zijn om tegemoet te komen aan mijn groeiend verlangen om meer verantwoordelijkheid te mogen dragen. Les coachs encouragent les collaborateurs à trouver au sein de l'organisation une place qui s'accorde au mieux à leur personnalité, également en cas de réorganisation. De reorganisatie was uiteraard een heel moeilijke periode voor mij. Maar doordat ik het Talent Fit traject al gevolgd had, stond ik eigenlijk een pak sterker. En ik voelde dat ik dankzij dat traject heel snel en heel doelgericht op zoek kon gaan naar een nieuwe functie binnen Janssen. Dus het werkt eigenlijk als volgt. Na 18 à 20 jaar hetzelfde werk had ik een heel beperkte kijk op wat ik zou kunnen doen. Terwijl ik als mens in staat was tot een heleboel nieuwe dingen. Le rôle des dirigeants est crucial. Les collaborateurs ont besoin d'eux pour pouvoir franchir des étapes dans leur carrière et éventuellement évoluer vers une fonction dans le management. Wij stimuleren onze leidinggevenden om gesprekken met medewerkers aan te gaan, om zelfverantwoordelijkheid te nemen in hun eigen loopbaan en loopbaanontwikkeling. Want mensen die eigenlijk hier zelfverantwoordelijkheid en initiatief nemen, zijn gemotiveerde medewerkers die vooruit willen. Bij de externe coach was het heel verhelderend om te kunnen realiseren dat een loopbaan ook als een project kan bekeken worden. En als wetenschapper ben ik het gewoon om een project te analyseren, te gaan kijken wat er nodig is om een project tot een goed einde te brengen. En tot hiertoe ben ik eigenlijk gewoon meegegaan met de stroom. À chaque nouveau défi dans une fonction actuelle ou dans un nouvel environnement de travail, chacun ajoute quelque chose à son bagage professionnel. Celui qui opte consciemment pour ses talents veille également à sa capacité de travail personnelle, la force et l'envie de faire chaque jour son travail.
Door meer inzicht te krijgen in mijn talenten en mijn waarden, heb ik eigenlijk heel doelbewust de keuze gemaakt om te veranderen van job of te veranderen van functie. Ik ben overgestapt van research naar aankoop, toch iets totaal anders. Maar omdat ik zelf die beslissing in handen genomen heb, heb ik terug echt grip gekregen op mijn carrière en op mijn loopbaan. Het Huis van Werkvermogen is het centrale concept waar rond het personeelsbeleid van Janssen is opgebouwd. Het bestaat eigenlijk uit factoren die het vermogen om te werken voor mensen gemakkelijker moet maken. Mentale gezondheid, fysische gezondheid, talenten en talentontwikkeling, normen en waarden en tot slot ook het werk en de werkomgeving. Nu, als die elementen allemaal mooi in evenwicht zijn, dan gaat de medewerker zelf met veel energie kunnen komen werken, maar gaat hij of zij zich tevens ook wapenen voor de veranderingen van morgen, waar elke onderneming sowieso ooit mee te maken zal krijgen.